Hey hallo, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Web TV vanuit het Rooische Huus 2010. Vandaag de dag dat er een einde kwam aan de spinningmarathon. 24 uur werd er door Laco de Sprank in het Rooische Huus gespind. Of dat een goed idee was, we weten het niet. Het was in ieder geval heel erg vochtig en de geuren die ervan afkwamen alsof we in een sportschool stonden. Goed, we hebben beelden van de hele mooie opbrengst en daarvoor danken we Laco de Sprank natuurlijk enorm. Verder was mama Joey's hier. Ze traden op in het Rooische Huus en ze gaven ons een klein woordje achteraf. En verder, een hele hoop verzoekjes vielen vandaag weer binnen in het Rooische Huus 2010. Goed, morgen zijn we er nog tot 4 uur en dan maken we bekend wat de opbrengst was van onze goede actie, het Rooische Huus 2010. Kijkt u even naar de beelden die we maakten. Daar was je weer. Ja, hoe ging het? Leuk, superleuk. Ja? Ja. Heel goed. Ja. Ja. Is anders dan vorig jaar, of niet? Anders groter en groter van opzet, het leeft meer bij de mensen en ja, bij ons ook, bij de artiesten en bij jullie ook denk ik. Komt de volgend jaar weer terug? Ja, absoluut. Ja, Ja. totaal. Als dat mag? Ja, zeker. Goed zo. Tot dan. Rit bandensurf. €588 en 4 cent. Dat is handig als je nog, je kunt nog eens opzeggen. Ja, ik ga oefenen. 24 uur, dus Ik ga oefenen. moet je zeker.